Leuk dat je weer kijkt naar Spang. De eindexamens zitten erop, het gestres is voorbij en voor de eindexamenkandidaten is het tijd om weer een feestje te vieren. Michelle en Renel zijn voor ons bij het gala van het Raailand College om een kijkje te nemen. Wat heb je nodig bij een gala? Een jurk, een date en natuurlijk willen we ook iets lekkers te drinken. Sorry, maar het hoeveelste jaar is het dat je dit pak al aan hebt? 3? Oh, dat valt nog wel mee. Ja. Loopt uw zoon of dochter, zit hij ook in de stoet? Mijn kleinzoon. Oh, ook leuk. Het is een meisje. Is jouw zoon of dochter ook in de stoet te vinden? Jawel, Zoon of dochter? zoon. Leuk. En voor wie ben jij hier? Voor mijn zus. Leuk. Oh, daar komen de eerste aan. Kijken, kijken, kijken. Mag ik wat vragen? Ja. Waarom kuste je die mevrouw? Dat is mijn oma. Oh, oké, ja, dat is wel leuk dat die jou kon brengen. Ja. Wat voor auto is dit? Dit is een Mazda 3 NPS. Alles 260 pk. Op de step ben je ook blij dat je hem hebt. Ja, tuurlijk. Waarom hebben jullie voor dit vervoersmiddel gekozen? Omdat het gezond is. Meneer, is uw auto nog goedgekeurd? Die is niet goedgekeurd, ja. Behoren jullie onder de groep daklozen? Ja. We zijn erg dakloos vandaag. Deze hebben we onderweg opgepikt. Jongens, waar zijn jullie dates? Zijn we met vrienden. Waar zijn jullie meisjes? Ja, die komen eraan. Jullie hopen vanavond wel wat dates te scoren? Zeker weten. Is zeker? Zeker weten. Is zeker? Zeker weten. Oké, voor welk programma maakt u opnames? Voor mijn eigen programma. En hoe heet uw eigen programma? Voor Marieke Gaal. Hebben jullie je nu al misdragen? Nu al ja. Kan niet vroeg beginnen. Oeh, slechte zaak. Iedereen is gearriveerd en we gaan ook kijken hoe het binnen is. Hoe vaak heb jij je jurkje al opgehijst? Nog geen één keer. Oh, dan blijft hij wel goed zitten. Ja. Het is pak van Gucci, Armani of van je vader? Zelf gehaald. Zelf gehaald? Maar ik moet even kijken. Sink. Wanneer was uw laatste gala? Wanneer? Ja. Ik denk 25 jaar geleden. En toen stond u dus ook swingend op de dansvloer. Maar dan hing ik aan de bar, denk ik. Ja, oh, een beetje drinken. Ja, dat was toen anders, hè? Oké. Ja, het is geen alcoholvrij als vandaag. Nee. Hebben jullie dit pak gekocht of gehuurd? Gehuurd. Ik had deze al. Hè? Wat? Heb je wat op gehuurd? Oh, gehuurd. Wat gehuurd? Je pak. Ja, echt gehuurd. Zeg gehuurd. Gekocht. Val jouw man in pak? Weet ik veel. Want er is vanavond wel genoeg keus. Ik heb wel een vriend. Kijken jullie al uit naar jullie nacht na het gala? Ah, we gaan gewoon allebei apart naar huis. Kunnen jullie er gerust bij zijn, weet je wel? Dat is geen probleem. Wat is dit voor waarvoor is dit? Hij blijft bij mij slapen. Blijven jullie echt slapen of? Ja. Ja. Ik geloof het niet. Wat is dit voor waarvoor is dit? Het feest gaat hier nog even door, maar ik vond het een geslaagde date. Ik vond het ook echt super tof. Dus wij gaan hier nog even door. Voor de 5e keer werd Roy on the Beach georganiseerd. Deze keer werd er een hele nieuwe sport geïntroduceerd. Bossabal. Maar wat is dat nou eigenlijk? Dit is bossabal. Bossabal is een combinatie van voetbal, volleybal en turnen. En dat op een heel groot luchtkussen met 2 trampolines. Dus veel spektakel, veel wedstrijd, veel rally. En dat maakt het echt een supersport door om gewoon op 5 meter hoogte de bal gewoon keihard op het veld van de tegenstander met een omhaal te krijgen. Dat, is, dat geeft echt een kick. It wasn't easy.
Ja, in Nederland zijn we heel goed bezig. We zijn van start gegaan met de eerste competitie. We hebben het EK georganiseerd 2 weken geleden met 10 teams. Dus we zijn hard op weg om deze sport te laten groeien. En het Nederlandse team doet het ook nog niet heel slecht. We staan nu 2e bij het EK en 3e bij het WK zijn we geworden. Dus we gaan goed. Het is bijna zomervakantie. De tijd waar iedereen naar uitkijkt en de tijd waarin iedereen op reis gaat. Waar gaan jongeren van Venray eigenlijk naartoe? Dylan zoekt het voor ons uit. Hey jongens en meisjes, dames en heren. Vandaag gaan we dus aan de mensen in Venray vragen waar hun op vakantie gaan. Oké, waar ga jij op vakantie? Ik ga naar Turkije. Turkije? Istanbul, ja. Waar? Istanbul. Marmaris, Turkije. Oké, jongeren. Ja. Waar ga jij dit jaar op vakantie? Godverdomme man. Hallo, mag ik jullie wat vragen? Waar ga jij dit jaar op vakantie? Weet niet. Griekenland. Hi, mag ik jullie wat vragen? Nee. Oh. Hallo, waar gaan jullie dit jaar op vakantie? Ja, naar Barcelona. Naar Barcelona? Barcelona, ja. Samen? Ja, samen. Oh, gezellig. Waar ga jij dit jaar op vakantie? Ik ga helemaal niet op vakantie. Hoezo niet? Ik heb geen geld. Ik denk nou... Lorette Mar. Nice. Met je vrienden? Ja. Nice. Ja. Nice. Ja. Waar ga jij dit jaar op vakantie? We gaan naar. Nou, dames en heren, zoals jullie zien gaan veel mensen op vakantie. Meestal naar jongere plekken zoals Lorette Mar en dat soort dingen. Wat wel jammer is dat de meeste mensen niet echt vrolijk zijn. Ik weet niet, ligt het aan het weer? Misschien hebben ze helemaal niet zoveel zin in de vakantie. Maar in ieder geval, ik wens de mensen die allemaal op vakantie gaan heel veel plezier. En ik spreek jullie later. In verband met het slechte weer en onze verlegen mannelijke presentatoren wordt de billencontest 1 maand uitgesteld. Ook deze aflevering is er weer een mandje van. Spang is naar de Plus gegaan om op zoek te gaan naar leuke, mooie en ontroerende verhalen van jongeren uit Venray. Dit is alweer de 3e uitzending van het mandje van. De vorige keer was het de beurt aan Leon en Eline. En daarom ben ik heel blij dat we deze keer een echte jongen hebben. Hoi, wie ben je? Ik ben Sulke. En waar kom je vandaan? Ik kom uit Gijsteren. En voor wie wil jij een mandje samenstellen? Ik wil een mandje samenstellen voor mijn vriendin, Carlijn. En waarom? Omdat zij eigenlijk mij altijd steunt en ze is super lief voor mij. Dus, Oké, perfect. Laten we gaan. Break it, but it's not breaking. I try to fake it, but there's no faking. I took your pictures down, but you're still in my line of sight. 'Cause it won't stop bleeding, but I can't feel it, no. There's no pill for it, to give me something to lose. There's nothing, oh. I kill for it, feel something real. I kill for a broken heart. When you can't see the pain, the cure's invisible. It's not physical. Can't go no further down, but I need the... Silke, we zijn nu bij Carlijn. Hoe denk je dat ze zal reageren? Nou, dat weet je natuurlijk nooit, maar ik denk dat ze het wel heel erg leuk zal vinden. But I keep waiting till the space is taken. Trapped inside of me, need another place. Hoi. Hoi. Ik heb wat voor jou gekocht. Ik heb rozen omdat het enorm cliché is, maar wel super leuk. En bonbons omdat die super lekker zijn. Dan nog een appeltaart omdat je daarvan houdt. En natuurlijk tiramisu omdat we elkaar op de koeling hebben ontmoet. En dan een fles rode wijn voor je ouders omdat ze altijd zo gastvrij zijn.
broken heart. Wie mag dit jaar Bijenpop openen? Spang is bij de contest om te zien wie deze eer krijgt. Dat klopt, Teuntje. We staan nu nou bij het podium in Venray voor de bandcontest van Bijenpop. Hier strijden 5 bands voor de openingsplek van Bijenpop voor dit jaar. Wij gaan nu naar binnen om te kijken welke band gaat winnen. Let's go! Wordt dit jaar nog zo'n leuke editie? Ja, als het aan ons ligt wordt het natuurlijk beter. En vorig jaar was het inderdaad geslaagd. We hadden de juiste acts op het juiste moment geboekt. Ja, Go Back to the Zoo, dat was een knaller, hè. Dit jaar nou op Pinkpop, dus dat was een schot in de roos. Ja, de eerste naam die bekend is geworden is DJ Bertin, de winnaar van de DJ Contest. En er zijn nou ook 2 namen bekend inmiddels. Dat is de festivalambassadeur van het jaar 2011, Kensington. En een oude bekende voor de wat oudere festivalbezoeker, namelijk de metalband Concubine uit Roermond. Over wat er nou bij Bijenpop komt, dan zou ik zeggen volg onze Twitter even. @Bijenpop. Kijk op de Facebookpagina en op de Hives-pagina. Ja, we zijn erg tevreden over het optreden, dus even afwachten natuurlijk hoe de rest het allemaal doet. Maar het klinkt allemaal prima. Maar het belangrijkste voor ons is dat we blij zijn dat we zelf in ieder geval goed gepresteerd hebben. Ja, het is hartstikke leuk dat wij als band deze kans krijgen om op deze manier onze muziek te kunnen laten horen. Ja, de concurrentie is wel groot. Ik heb al een aardige impressie van de andere bands. Er zitten ook goede bands bij, dus of we gaan winnen is nog maar de vraag. Maar ja, ik vind het in ieder geval een heel goed initiatief van Popboy omdat ze dit soort dingen organiseren. Ik denk dat dat voor beginnende bands en ook ervaren bands heel belangrijk is om op deze manier een soort springplank te hebben naar iets meer. Want je ziet dat in de regio, bijvoorbeeld in IJsselstein en in Vielingsbeek, werken dat soort bandwedstrijden ook heel goed. En ik denk dat het goed is dat ze in Venray ook dit soort initiatieven nemen. We zijn in 2009 opgericht door mijzelf en mijn neef, Miel. Treden jullie vaak op in Venray of was het een van de eerste keren? Dit is de eerste keer zelfs. Kijk, andere bands spelen natuurlijk fantastisch goed. En je hoort wel dat er een aantal bands zijn die gewoon wat langer al samen spelen. Maar ik denk wel dat wij het voornamelijk moeten hebben van onze creativiteit. Ik zou het graag willen omschrijven als een combinatie tussen pop-rock, 70s, psychedelic rock en een beetje wereldmuziek. Bijenpop is op 3 september op parkeerterrein van de Wetteling. Dit was Spang weer voor deze maand. Heb je nog tips, reacties of ideeën? Volg ons dan op Twitter of Facebook. Tot de volgende keer op 4 augustus.